Goeiedag beste kijkers en luisteraars van Kulturo TV. Welkom bij een nieuwe aflevering van Nieuws van Vandaag. De datum van vandaag is maandag 30 maart 2026. Mijn naam is Ayush Gurdial, uw verslaggever voor vandaag. Vochtig weer met zon, bewolking en kans op buien op maandag. Het weerbeeld op maandag bleef overwegend vochtig met een afwisseling van zon en bewolking gedurende de dag. In de ochtenduren is er op de meeste plaatsen licht tot half bewolkt en laat de zon zich regelmatig zien. Naarmate de dag vordert, neemt de bewolking geleidelijk toe, vooral in de middag en vroege avond. Verspreid over het land kunnen er dan buien ontstaan, die lokaal gepaard kunnen gaan met onweer en windstoten. Deze neerslag wordt vooral verwacht in het binnenland en in de westelijke districten, maar ook in de kustgebieden kan een bui vallen. 2 mannen dood binnengebracht bij SEH-AZ. Op de afdeling spoedeisende hulp van het Academische Ziekenhuis Paramaribo zijn vandaag 2 mannen levenloos binnengebracht. De omstandigheden rond hun overlijden zijn vooralsnog onduidelijk en geven aanleiding tot nader onderzoek. Volgens de eerste medische bevindingen zijn bij uitwendig onderzoek geen zichtbare tekenen van geweld vastgesteld. Dit sluit een misdrijf niet uit, maar biedt op dit moment ook geen directe aanwijzingen in die richting. Forensisch onderzoek zal moeten uitwijzen wat de exacte doodoorzaak is. Breaking news: oud-president Chandrika Persat Santokhi overleden. Voormalig president van Suriname, Chan Santokhi, is maandagmiddag overleden nadat hij eerder op de dag onwel was geworden in zijn woning in Lelydorp. Hulpdiensten werden rond het middaguur ingeschakeld nadat Santokhi medische klachten kreeg. Hij ontving ter plaatse eerste hulp en werd vervolgens met spoed overgebracht naar de spoedeisende hulp van het Academische Ziekenhuis. Paramaribo wordt gemeld, ondanks medische behandeling is de oud-president korte tijd later overleden. Over de precieze doodsoorzaak is nog niets bekend gemaakt. Santokhi was na het voormalig staatshoofd ook voorzitter van de VHP. Hij speelde jarenlang een prominente rol in de Surinaamse politiek en bekleedde eerder onder meer de functie van minister van Justitie en Politie. Tweede trainingscentrum voor duurzame goudwinning geopend in Sipaliwini. In Snee-Sikondre in het district Sipaliwini is het tweede Mining Training and Extension Center officieel geopend. Het centrum maakt deel uit van het EMSAGS-project en moet bijdragen aan een duurzamere kleinschalige goudsector door middel van training, kennisoverdracht en de introductie van milieuvriendelijke mijnbouwmethoden. Het EMSAGS-project richt zich op het verbeteren van het milieubeheer binnen de mijnbouwsector, met speciale aandacht voor de kleinschalige goudwinning in Suriname. CARICOM rouwt om overleden oud-president Chan Santokhi. De Caribische gemeenschap CARICOM heeft met verdriet gereageerd op het onverwachte overlijden van Chan Santokhi, voormalig president van Suriname. Santokhi stond van 2020 tot 2025 aan het hoofd van het land en speelde ook een belangrijke rol binnen de regionale samenwerking. In een verklaring laat Caribbean Community weten diep bedroefd te zijn door het overlijden van de oud-president. De organisatie herinnert hem als een leider die zich met toewijding inzette voor zowel Suriname als de bredere Caribische regio. De DNA rouwt om overleden oud-president Santokhi. De DNA heeft met droefheid kennis genomen van het overlijden van haar lid en voormalig president van de Republiek Suriname, Chandrika Persat Santokhi. Hij is op 67-jarige leeftijd overleden. Santokhi had een lange staat van dienst binnen het openbaar bestuur. Op 29 september 2025 werd hij toegelaten als lid van de DNA. Daarvoor was hij van 2010 tot 2020 parlementariër namens de VHP. In de periode 2005 tot 2010 bekleedde hij het ambt van minister van Justitie en Politie. Sinds 2011 was hij tevens voorzitter van de VHP. Voor zijn verdiensten voor het land werd hij onderscheiden als groot officier in de ereorde van Gele Ster.
Irfan Ali reageert op Facebook op overleden Santokhi. De president van Guyana, Irfan Ali, heeft via Facebook gereageerd op het overlijden van oud-president Chandrika Persat Santokhi. In een emotionele boodschap staat hij stil bij hun samenwerking, vriendschap en de band tussen Suriname en Guyana. Ali schrijft dat hij het nieuws van het overlijden van Santokhi met een zwaar hart heeft ontvangen en spreekt namens de regering en het volk van Guyana zijn diepste medeleven uit aan de regering en het volk van Suriname en aan de familie van de voormalige president. Volgens de Guyanese president was Santokhi meer dan een collega-leider. Hij omschreef hem als een broer, verbonden door een gezamenlijke roeping om hun landen te dienen. De regering betuigt medeleven na overleden oud-president Santokhi. De regering Simons Rusland heeft met verslagenheid kennis genomen van het plotseling overlijden van de heer Chandrika Persat Santokhi, voormalig president van de Republiek Suriname en voorzitter van de VHP. Santokhi stond aan het roer van het land in de periode 2020 tot 2025. Daarvoor vervulde hij van 2005 tot 2010 de functie van minister van Justitie en Politie. Zijn jarenlange inzet en bijdrage aan de publieke zaak hebben een blijvende indruk achtergelaten. De regering spreekt haar oprechte deelneming uit aan de nabestaanden, familie, vrienden, partijgenoten en allen die door dit verlies zijn geraakt. In deze moeilijke periode wenst zij hen veel kracht en sterkte. Bestuurder zonder rijbewijs en verzekering raakt auto kwijt bij controle. Tijdens een verkeerscontrole op zondagavond 29 maart 2026 aan de meneer P. Chandi Shawweg in Yarikaba heeft de politie in totaal 51 voertuigen gecontroleerd. Het ging om 39 auto's en 12 bromfietsen. Bij de controle werden meerdere overtredingen geconstateerd. Zo is een personenauto in beslag genomen omdat de bestuurder zonder rijbewijs reed. Daarnaast bleek het voertuig niet verzekerd en niet te zijn aangeboden voor herkeuring. Ook 4 bromfietsen zijn door de politie in beslag genomen. Deze voertuigen reden zonder geluidsdemper en veroorzaakten geluidsoverlast. Bovendien waren ze niet verzekerd en eveneens niet ter herkeuring aangeboden. Zware regenval treft Guyana's, overstromingen en zorgen om volksgezondheid. De 3 Guyana's, Guyana, Suriname en Frans-Guyana, zijn de afgelopen dagen getroffen door zware regenval. De neerslag heeft op grote schaal voor wateroverlast gezorgd, met ondergelopen straten, woningen en landbouwgebieden. Tot gevolg op meerdere plaatsen raakten voertuigen van de weg en belanden in trenzen. Volgens de meteorologische diensten in de regio wordt ook deze week opnieuw veel regen verwacht, wat de situatie verder onder druk kan zetten. De aanhoudende regen baart autoriteiten zorgen. Slechts 5000 woningen gebouwd tegenover 30.000 woningzoekenden. Diana Poki, minister van Sociale Zaken en Volkshuisvesting, zegt dat de woningnood in Suriname momenteel zeer groot is. Anotu biggie, aldus de Boyensvrouw, die daarmee aangeeft dat de kloof tussen vraag en aanbod aanzienlijk is. Volgens Poki zijn er naar schatting ongeveer 30.000 woningzoekenden, terwijl er slechts zo'n 5.000 woningen zijn gebouwd. Dan begrijpt u dat we niet iedereen tevreden kunnen stellen, zei ze. De minister benadrukt dat het ministerie voor een grote uitdaging staat om de vraag naar woningen in te lopen. Transparantie is volgens Poki een belangrijk speerpunt in haar beleid. Politieke spanningen tussen PL en ABOP laaien opnieuw op. PL-fractieleider Bronto Somoharjo stelt dat het verzoek om hem mogelijk in staat van beschuldiging te stellen voorkomt uit een politiek conflict met Ronnie Brunswijk, leider van de ABOP en voormalig vice-president. Dat conflict ontstond dus volgens hem tijdens de vorige regeerperiode. In het programma Welgelichte Kringen op ABC zei Somoharjo dat Brunswijk hem destijds op verschillende manieren uit zijn functie als minister van Binnenlandse Zaken probeerde te krijgen. Hij houdt Brunswijk daar nog altijd verantwoordelijk voor en zegt hem daar regelmatig op aan te spreken. Tegelijkertijd benadrukt Somoharjo dat hij geen persoonlijke wrok koestert.
Hij wees erop dat Brunswijk al jaren een hechte band heeft met zijn vader. Islamabad centrum van diplomatiek overleg rond conflict VS en Iran. Terwijl de spanningen en wederzijdse aanvallen tussen de VS en Iran aanhouden, is er tegelijkertijd een diplomatiek initiatief op gang gekomen dat in hoog tempo vorm kreeg. In Islamabad zijn zondag tweedaagse besprekingen gestart tussen de ministers van Buitenlandse Zaken van Turkije, Saudi-Arabië, Egypte en Pakistan. Daarmee is de Pakistanse hoofdstad het centrum geworden van een regionaal diplomatiek initiatief om de VS en Iran aan de onderhandelingstafel te krijgen. Eén dag voor de bijeenkomst voerde de Pakistanse premier Shehbaz Sharif een telefoongesprek van ongeveer 90 minuten met de Iraanse president Masoud Pezeshkian. Bedrijfsleven kritisch over brandstofbeleid en prijscap. Het Surinaamse bedrijfsleven heeft vraagtekens bij het huidige brandstofbeleid van de overheid, met name bij de invoering van een prijscap. Dat blijkt uit de recente peiling van de Vereniging Surinaams Bedrijfsleven onder haar leden. Volgens de VSB is er binnen het bedrijfsleven wel begrip voor tijdelijke overheidsmaatregelen in een periode van stijgende internationale brandstofprijzen. Toch maakt de meerderheid van de ondernemers zich zorgen over de bredere economische gevolgen van het beleid. Daarbij worden vooral mogelijke effecten op inflatie, de overheidsfinanciën en de stabiliteit van de wisselkoers genoemd. RGD kampt met financiële druk. De RGD staat voor aanzienlijke financiële uitdagingen. Dat stelt directeur Jenny Christopher, die sinds 5 maanden leiding geeft aan de organisatie. Volgens haar is er sprake van structurele knelpunten, terwijl er tegelijkertijd hard wordt gewerkt aan verbeteringen. Christopher omschreef de RGD als een grote en belangrijke organisatie waar met veel inzet wordt gewerkt aan uiteenlopende problemen. Ze benadrukt dat het werk niet eenvoudig is, maar dat de motivatie en inzet van het personeel een belangrijke rol spelen in het draaiende houden van de dienstverlening. Waidu pleit voor eigen pelmolen om rijstsector te ondersteunen. William Waidu, onderdirecteur van ministerie van Landbouw, Veeteelt en Visserij. Waidu pleit voor eigen pelmolen om rijstsector te ondersteunen. William Waidu, onderdirecteur van ministerie van Landbouw, Veeteelt en Visserij Regio West, is voorstander van een eigen pelmolen als mogelijke oplossing voor de problemen in de rijstsector. Volgens Waidu werkt concurrentie in een geliberaliseerde markt in principe positief, maar gezien de sociaal-maatschappelijke verantwoordelijkheid van de overheid moet er volgens hem toch worden gekeken naar de mogelijkheid van een eigen pelmolen voor de paddenboeren. Hij erkent dat er kritiek zal zijn omdat veel mensen vinden dat de overheid niet zelf moet ondernemen, maar vooral een faciliterende rol moet spelen. Man gewond bij schietincident aan Richard Fouleirestraat. Aan de Richard Fouleirestraat is zondagmiddag rond 5:30 een man gewond geraakt bij een schietincident. De melding kwam binnen bij een bureau Goeding, waarna de politie en hulpdiensten direct werden ingeschakeld. Volgens de eerste informatie heeft het slachtoffer een schotverwonding aan zijn linkerbeen opgelopen. Onder welke omstandigheden het schietincident heeft plaatsgevonden is vooralsnog niet duidelijk. Er werd een ambulance opgeroepen, maar omstanders hebben de gewonde man met spoed naar het ziekenhuis vervoerd. Over de ernst van zijn verwondingen is nog geen officiële informatie bekendgemaakt. Kinderafdeling AZ kreeg renovatie en eigen spoedpost. De kinderafdeling van het AZP Paramaribo wordt binnenkort gerenoveerd en uitgebreid met een aparte spoedpost voor kinderen. Dat heeft AZP-directeur Claudia Redan bekendgemaakt. Het project wordt gefinancierd uit een kapitaalinjectie van 13 miljoen Amerikaanse dollar van Total Energies. Met deze investering wil het ziekenhuis de moeder- en kindzorg verder versterken. Volgens Redan zullen kinderen in de toekomst niet meer via de algemene spoedeisende hulp worden behandeld.
maar in een speciaal ingerichte kinderspoedbus met voorzieningen die zijn afgestemd op jonge patiënten. Man aangehouden na dreiging met nepvuurwapen op terras. De verdachte, geïdentificeerd als RR, liep rond 10:30 het terras op met een wapen in zijn hand dat hij tegen zijn hoofd hield. Daarbij riep hij dat hij een einde aan zijn leven wilde maken en mogelijk ook aanwezigen zou verwonden. Een lid van het justitieel interventieteam dat zich op dat moment op het terras bevond, greep direct in en probeerde de man te kalmeren. Intussen kregen omstanders de kans op zich in veiligheid te brengen. Toen de verdachte het wapen vervolgens op de agent richtte, werd besloten in te grijpen. Met hulp van een beveiligingsmedewerker werd de man overmeesterd, geboeid en aangehouden.